Puchfans, willkommen zurück beim Puchshop Show. Ich hoffe, es geht euch alles gut. Heute haben wir eine schöne Sendung. Und dann denkst du vielleicht, wieso ist diesen Tank da hier? Ja, Tank, das ist schön. Aber heute machen wir Kurbelwelle ausfüllen von die alten Modellen Puch. Also MV, VS, MS und wir bekommen ziemlich viel Fragen dafür. Wie muss man das eigentlich machen? Wie viel Speed muss es haben? Naja, und was haben wir heute gemacht? Wir haben der Henk dabei. Und der Henk, das ist echt eine MV, VS, MS Meister. Ne? Der kennt sich aus wie, naja, das ist eigentlich hier in den Niederlanden, denke ich, der beste Meister für diese Motoren. Also der kann das fast blind. Mal sehen, ob das wirklich blind geht, aber naja, er sagt, dass er das kann. Also, heute machen wir es ein klein bisschen anders als anders, also nicht ganz in Deutsch. Das Problem ist, dass der Henk, der spricht eigentlich nur ein paar Worte Deutsch. Ich auch nicht so viele, aber der Henk fast gar nichts. Also wir machen das in Niederländisch und dann werden wir das nachsynchronisieren oder mit Untertitel machen. Ich hoffe, das ist okay. Dann sind die Niederländer auf jeden Fall froh. Und dann, naja, mal sehen, wie das geht. Und das nächste Mal, wenn wir wieder jemanden haben, der gut Deutsch spricht, dann machen wir das weer voll auf Deutsch. Okay, naja, ich denke, mal sehen, ob der Henk bereits da ist. Wir gehen nach unten in Werkstatt. Könnt ihr das auch gleich ein bisschen sehen, wie wir das hier machen. Und komm mal mit. Na, ich habe den Henk gefunden. Der war hier bereits in Werkstatt. Und jetzt schalten wir über nach Niederländisch. Also Untertitel oder Nachsynchronisierung komt, ne? Keine Sorgen. Henk, ja. Leuk dat je er bent. Dankjewel voor de uitnodiging. Ja, super. En ik denk dat we met jou wel eigenlijk de beste motorensleutelaar van de hele wereld en omstreken hebben. In ieder geval qua ervaring. Ik doe mijn best. Ja, daarom. Nou, dat dacht ik al. Ja, dat weet ik wel zeker. Henk, wat heb je meegenomen voor ons vandaag? We gaan vandaag een krukkastje uitsimmen. Dus dat houdt in voor een 2-bak, 3-bak of een 4-bak. Er zit eigenlijk weinig verschil in. Oké. Alleen de krukkast van een 3-4-bak die is wat langer. Oh. En vanwege een extra lager wat er zit. Ja, klopt. Dus voor het motorblok zelf maakt het eigenlijk weinig uit. De werkwijze is hetzelfde. Oh. Dat is eigenlijk dus het belangrijkste. Dat is wat we vandaag willen laten zien. Dat is hetgeen wat we vandaag gaan doen. Dus ik heb meegenomen, ik had nog een lege karter liggen van een 4-bakje. Dus die heb ik meegenomen, dus daar gaan we mee doen. We beginnen bij 0. Dus normaal gesproken als we een motor gaan reviseren, dan is het de motor uit elkaar halen en we meten de oude krukkas op met de nieuwe, de breedte. Als de lagers er nog op zitten? Nee, met of zonder lagers, dat maakt in principe niet uit. Oké. Dus dan, dat is bijna hetzelfde als de krukkers die je weer koopt. Ah, oké. En dus vandaar dat er eigenlijk met simmerwerk heel weinig verschil in zit. Maar tussen origineel of een oude krukkas en een nieuwe krukkas. Maar wel altijd eventjes in elk geval controle houden dat je minimaal een 500ste millimeter speling hebt. Altijd alles controleren. En, ik heb het daar met Henk natuurlijk net van tevoren al een beetje over gehad. Altijd schoon. Zorg dat je werkbank schoon is. Is erg belangrijk. Je wil geen resten van olie en zand en troep hier in je lager hebben. Nee, dat is in principe heel belangrijk wat we doen. We hebben het verschil met een varslager of het L17 lager wat in het Puch zit. En de L17 lager is eigenlijk een heel mooi lager, want hij bestaat uit 3 delen wat je uit elkaar kan halen. Ja. De buitenring en we hebben een middenring. Ja. En we hebben een ring met de kogels. Ja. Er staat een nummer op. Ja. Dus dan, dat is hetgeen wat de L17 is. Als we er zien, we halen het lager uit het doosje, dus uit het plastic. Dan zit die in elkaar. Ja. En dan zien we eigenlijk altijd dat het L17 gebeuren altijd naar de middenkant ligt. Dus we moeten eigenlijk de middenkant, het L17 gebeuren, ook richting krukkers houden. Want zo is het lager eigenlijk. Dat wist ik dus niet, hè? Maar 9 van de 10 kijken niet naar, maar dan weet je zuiver dat het lager is zoals die uit de fabriek komt. Oké. Dus dat is een hele kleine hint. Ja. Het zal waarschijnlijk niets uitmaken. Maar als er maar een miljoenste millimeter in zit, dan maakt het natuurlijk dan maakt het wel uit. Ja. Dus vandaar dat ik altijd zeg, hoe het lager is, zoals we hem uit de doosje halen, zo gaan we hem ook gebruiken. Juist. Gelijk opsluiten. Ja. Nou, helemaal top. Dus het lager hoeven we nu even
niet in elkaar te zetten, want we hebben eigenlijk de delen apart zetten we in de motor en op de krukas. Nou, duidelijk. We gaan nu even de buitenschaal in de motorblok leggen, dus we gaan nu meten vanuit 0. Ja. Dus we weten niet wat of er zometeen naar simmering heen komt. Dus we zetten straks eerst het gedeelte in elkaar, dan gaan we meten hoeveel speling we hebben en daar zoeken we de simmeringen op uit. Ik ga het wel beleven, Henk. Ja. Ik kijk wel met je mee. Dit kattendeel maakt niet uit welke, 1 van 2, maar allebei de ringen moeten erin. We zorgen in elk geval dat hij mooi schoon is. En dat er in elk geval geen vuil in zit, want hij moet wel goed aanliggen. En dan pakken we eigenlijk de ring. En we pakken onze heater. Alsjeblieft. Ja. En we gaan eerst eens even het blok een beetje op temperatuur maken. Nou is dit het dikke gedeelte, dus deze duurt iets langer. Doe je dit nou, Henk, zodat het lager er straks makkelijker in? Ja. Dus gewoon een kwestie van uit laten zetten? Ja. Dat is alles? Ja. Eigenlijk in principe het gat maak je een paar duizendste groter. Een paar duizendste? Ja. Oké. En dat is eigenlijk al genoeg om het lager er goed in te laten klemmen. Oké. Hadden we dit van tevoren moeten doen? Of, Nee, want dan het koelt heel snel af. Oh, echt? Oké, nou, ik ben benieuwd. Dus zal ik ondertussen even een ondergrondmuziekje even neurien? Ja, wat je zelf wil natuurlijk. Dan, duurt dit een half uur, denk je? Nee. Het is even een minuutje dat hij even warm is. Oh, dat... Hij hoeft niet echt 100 graden te zijn. Dat hoeft niet. Maar dat merk je eigenlijk al aan spulletjes wat eigenlijk kouder is als een kamertemperatuur. Dat is ook eigenlijk minder aan de maat. Dus is dat weer op kamertemperatuur, dan zul je zien dat een lager er alweer beter in past. Dat meen je niet. Al dus, met zo'n klein verschil. Ja, met zo'n klein verschil. Ja, maar dat is interessant om te weten. Ook het leuke is dat bijvoorbeeld bij een maxi leg je lagers, doe je het andersom, leg je eigenlijk de lagers even in de oven of maak je ze warm. Zodat ze wat makkelijker over de kruk kan schuiven. Maar deze is eigenlijk al, je kunt hem ook in de oven leggen natuurlijk, net wat je zelf wil. Maar omdat we hier geen oven bij de hand hebben. Sorry. Ja, oh, wat heb je daar, Henk? We hebben hier een blokje wat rijdt net op. Het kan ook een grote dop zijn. Als er maar iets is waar je het lager ermee in kan persen. Kijken of die recht gaat. Ja, dat is natuurlijk heel belangrijk. Ja. En dan hoor je het aan het geluid al dat die hebben jullie het gehoord, jongens? Zodra als het geluid dus echt verandert in een schelle tik, dan zit hij al dan weet je eigenlijk al dat hij goed ligt. Ja, super. Voor de andere kant. Dit heb je ooit een keer, want dat is dat is gewoon een stuk ijzer en wat op de maat is. Ja? Van de buitenring. Maar kan ook gewoon dus inderdaad met een grote ja. Nou, jongens, die hebben we allemaal. Die hebben we allemaal, dus dan, Super. En dat is eigenlijk het andere deel is eigenlijk hetzelfde. Ja. Deze is iets kouder warm omdat hij wat dunner is. Ja, het scheelt alweer. Hoef ik niet mee te neurien weer. Nee, dat scheelt alweer. Ondergrondmuziekje, misschien is dat een idee voor Robert om er een ondergrondmuziekje onder te zetten. Ja goed, hij kan ook de heater even heel snel laten doen. Hè? Dan, dat hem even iets sneller doorspoelt. Ja, dan doen we dat, hè. Dus het andere lager halen we ook even uit elkaar. Ja. Let er wel goed op dat je de binnenkant, dat het lager er goed in kan, dat je hem er niet op zijn kop inzetten. Dus eigenlijk wel met dat je de ronding ziet, dat die naar je toe ligt. Dan zou naar de krukkas toe. Dan zou je het lager er nooit in kunnen leggen. Oké, dus dat is eigenlijk wel iets waar je op moet letten. Ja. Ja, maar het is voor jou natuurlijk zo'n gesneden koek. Gesnittene koeken. Ja. Ik heb het al eens vaker gedaan. Ja. Henk, als je de beschikking hebt over een pers, is dat ook te gebruiken? Dat is zeker ook te gebruiken, maar pas op. Ja. Want als je iets te ver doorpest met een grote pers, dan is je kartekrop.
Ja, en dan heb je echt een probleem. Dat is hopeloos. Dan is het een probleem. Oké, duidelijk. Dus dit is eigenlijk, zorg dat hij vlak ligt, dat hij even goed draagt. Ja. En tik hem er dan rustig aan in. Je kan hem eigenlijk met gewoon met een stalen hamer voorzichtig er ook in tikken. Dat kan. Maar ik zeg meestal, pak even een blokje. Laten we het goede voorbeeld geven. Ja, oké, duidelijk. Nu de lage schalen in het kartje zitten, dan gaan we de volgende bewerking doen. Dat is de krukas. We hebben een hele mooie nieuwe krukas gekregen en daar gaan we nu zo meteen even de lagers opzetten. Normaal gesproken, we kunnen de krukas opmeten. Op de plek waar de lagers tegenaan zitten. En met de oude komen we redelijk in de buurt. Eigenlijk zo ongeveer hetzelfde. Dus vandaar dat we ook altijd zeggen van probeer met die simmeringen die ertussen liggen de boel in elkaar te zetten en ga dan pas meten. Je merkt vanzelf als hij te strak zit of als hij dan te los zit. We gaan nu, de Poeg heeft een hele mooie plaat vroeger gemaakt als een hulpstuk. Die kunnen we in de krukas leggen. Nooit van zijn leven natuurlijk je lagen hierop zetten. En je lagen komt erop, we kijken naar het L17 gebeuren, die komt naar de krukas toe. En het laatste stukje natuurlijk, dat zetten we erop met een stukje pijp. Dus dan tikken we hem erop. Natuurlijk nooit in de bankschroef zetten en slaan. Want dit gedeelte, dat draagt niet. En je slaat je krukas krom. Dan is hij gelijk uit het lood en je kunt overnieuw beginnen. Dus we hebben, de Poeg heeft vroeger een mooie plaat gemaakt. Die past hier tussen. En zo dragen we deze wang van de krukas om het lager erop te slaan. Het lager kun je er in principe koud op slaan. Als je wil, dan kun je hem natuurlijk ook even warm maken. Dan gaat hij er nog iets makkelijker op. Maar in principe hoeft het niet per se. En we tikken hem er nu even op. We gaan de krukas even dragen op de plaat. Dus de plaat die draagt, de krukas is los. En we tikken hem erop. We horen dat hij aan zit. En hij zit op zijn plaats. Voor de andere kant doen we even hetzelfde. Haha, toch nog even in beeld. Ja, weer de letters naar de krukas toe. En dan weten we zeker dat hij op zijn goede plek zit. Nu de binnenschalen van de lagers erop zitten, dan gaan we de rand met de kogels gaan we er even omheen leggen. Wel weer bijhouden hoe je krukas erin komt, want zo hebben we ook de schalen erin, dat we de lagers als set bij elkaar houden. Dus ik heb hier de smalle tap aan de zijde voor de ontsteking. Dus die komt eigenlijk die kant, dus we houden deze kant aan. Dus hebben we dit setjes origineel bij elkaar gehouden. De andere doen we er ook gelijk even bij op. En dan kunnen we hem even aan de kant leggen. Want dan gaan we eventjes de pakking, die gaan we erop leggen. Kom ik ook weer even in beeld. Oké, moeten we die pakking nog iets inolieën? Nu op het moment nog niet, want we moeten eerst nog meten wat voor simmeringen er tussen komen. Dus normaal gesproken doe je dat wel? Als hij helemaal klaar is, doe ik eigenlijk een heel minuscuul laagje vloeibare pakking leg ik er nog tussen. Het beste wat je kunt doen. Want we zitten natuurlijk wel met oude materialen. Ja. En normaal gesproken dan hebben we hem ook even gevlakt. Ja. Dus dat hij goed sluit. Ja. Dat we in elk geval geen olielekkage hebben, want daar doen we het juist voor. Maar goed, als je goed omvet en je doet er een klein beetje vloeibaar aan beide kanten van de karters. Ja, om maar heel iets te zijn. Ja, ik doe het zelf ook altijd. Dus gewoon een klein laagje en dan speel je altijd op safe. Zit je altijd goed. Oké, duidelijk. Als de pakking erop ligt, dus we moeten hem nu toch nog wel eens een keer loshalen vanwege de simmeringen. Ja. Dan kunnen we hem erop leggen. Dus je houdt je vinger even onder het lager, zag ik. Ja, dat hij in elk geval goed ligt. En dan kunnen we de bovenkant erop leggen.
Even een tikje met de hamer erbij. Ja, dan, nou als het goed is hier. dit. Oh, als het goed is niet? Nee. Dus Nee. liever niet Als rammen? het liever niet Nee. dan normaal gesproken. En nu voelen we al dat we speling hebben. Je kunt het ook horen. Dus dan gaan we nu even opmeten hoeveel speling we hebben. En dat moeten we uitvullen. Dan ben ik heel benieuwd. Het blok hebben we inmiddels al een beetje in elkaar zitten. En we kunnen er nog even 2 schroeven bij indraaien. Zodat hij in elk geval wel op zijn plek ligt. We zetten even ik zet er even een extra plaat op voor het meten van de krukas. Maar ik laat zo meteen zien hoe je het op een andere manier ook nog kan meten. En daar zetten we even een klokje bovenop. En dan gaan we even kijken hoeveel speling de krukas heeft. Dat kunnen we op 2 manieren doen. Deze manier is natuurlijk het beste, want dan kunnen we exact zien eigenlijk hoeveel speling we al hebben. Maar we kunnen het ook met een schuifmaat doen. De schuifmaat laat ik zo meteen even zien. We gaan nu aan de onderkant van de krukas gaan we douwen omhoog. En dan kunnen we zien hoeveel speling er nu op de krukas zit. En dan zien we dat er eigenlijk al een beetje een 2,5 tot 3/10 op zit. Dus we moeten hem straks uit gaan vullen. We gaan nu zo meteen beginnen met hem uit te vullen met 3/10 millimeter. De 3/10 millimeter die gaan we eigenlijk verdelen in 2 simmeringen. Dus daar proberen de krukas ongeveer in de midden te houden. Op een 10e is geen probleem. Maar we gaan kijken dan of de mooiste was natuurlijk 2 simmeringen van 0,15. Waarschijnlijk hebben we die niet. Dus dan gaan we eentje van 10 en eentje van 20 pakken. Meten wat we net deden met een klokje is natuurlijk de makkelijkste manier. Een iets moeilijke manier, maar wat de meesten eigenlijk doen, is hem opmeten met de schuifmaat. Want niet iedereen heeft zo'n mooie magneet met een meetklokje. Een schuifmaat heeft eigenlijk iedereen wel. Dus we maken even een vlakke plaats weer over het blok heen. Dus daarom kunnen we daar de schuifmaat op zetten. En dan gaan we meten hoeveel ruimte we hier op de krukas hebben. Die maat die schrijven we even op. We drukken hem naar beneden. We meten hem nog een keer. En dan hebben we eigenlijk hetzelfde als wat we met het klokje hebben. Ongeveer die 3/10 millimeter wat die opgevuld moet worden. Nu we deze maat hebben, gaan we de krukas er weer uithalen. En dan gaan we er even een simmering tussen zetten. Toen de krukas in het blok zat, hebben we gemeten dat we ongeveer een 3/10 millimeter op moeten vullen, die ruimte die we hadden. Dan heb ik een trekker die ik zelf gemaakt heb, maar ook je kunt ze kopen. En ja, ik heb deze eenmaal zelf gemaakt, ik gebruik al, ik weet niet hoe lang, ik weet niet eens meer. Maar goed, die werkt in elk geval goed. En het gaat erom dat je een lager eruit trekt in de groef waar de kogels lopen. Je ziet soms wel eens dat ze proberen met een bijteltje weg te halen. Alsjeblieft, doe dat niet, want je vernielt eigenlijk alles. Deze die gaat er overheen, je gaat over je lager heen. En ik heb 2 geharde pennetjes, die vallen in de gleuven. En zodoende trek ik het lager veilig van de krukas af. We hebben hem er nu afgehaald. Ik heb al 2 simmeringen uitgezocht. Eentje van 2/10 en eentje van een 10e. Dus dan zit ik op die 3/10 millimeter. Aan welke kant, dat maakt eigenlijk niet uit, want het is zo weinig. Dus we zetten er aan beide kanten zetten we eventjes een simmering erbij. En dan gaan we daarna het blok weer, de krukas weer in de motorblok zetten. En dan gaan we kijken wat de verspeling dan is. Dus eigenlijk gaan we het herhalen. Dus weer de lettertjes daar naartoe. Naar de binnenkant. En we tikken hem er weer even op.
hebben de krukkers er nu in zitten. We hebben hem opgevuld met 3/10 millimeter. Verdeeld over allebei de zijkanten. En ik voel eigenlijk al totaal geen speling. Je kunt hem even iets keer een tikje geven. Doe het even met de steel van de hamer. Ja, anders dan wordt het een beetje link, Henk, hè? Ja, daarom dan of je beschadigt de draad, weet je. Dan... Oh, dat zou zo zonde zijn. En het is eigenlijk, je voelt totaal geen speling. Ja. Dus ik hoef hem eigenlijk ook niet meten, want er zit geen speling. Hij is 0. Dus het houdt in, hij is te strak. Ja. Dan zit hij te strak. En een lager, deze lagers, die kunnen beter iets te los zijn. Ja. Hij kan beter een 1/10 te los zijn, als maar 200ste te strak. Want als hij te strak is, gaat hij stuk. Praten we dan over voelbare speling? Ja, Dus niet zichtbaar, Nee. eigenlijk, maar voelbare speling. Voelbaar, je moet hem eigenlijk voelbaar Je moet spelen. iets kunnen voelen Ja. en niet zichtbaar, zeg ik altijd. Hè? Ja, oké, top. Dus we gaan hem eruit halen. Weer opnieuw? Ja. Echt waar? Ja. En zo is het, dat is het uitsimmen van de krukkers. Dus dan, de ene keer heb je geluk en heb je in 2 keer hem klaar. En de andere keer heb je hem gewoon in 3, 4 keer pas klaar. Het is dus echt een beetje een geduldkwestie. Ja. Hè? Maar op het moment dat je dit hiermee zou gaan rijden, dan krijg je overmatige slijtage aan je lagers. Of hij gaat gewoon stroef lopen. Hij gaat met een 2.000-3.000 kilometer, dan is het eigenlijk alweer gebeurd met de lagers. Dan zijn de lagers gewoon Dan versleten. zijn er gewoon weer. Oké. Ja. Nou ja, super. Gaan we hem weer uit elkaar halen? We gaan hem nu weer uit elkaar halen. Dan zou ik even... We hebben de krukkers er nu in zitten en ik heb mijn plaatje er weer op gelegd met mijn metertje. Dus ik kan nu echt zien hoeveel spelen ik erop heb. En ik wil altijd in de buurt van de 500ste millimeter komen. En we zien het nu inderdaad dat we hier inderdaad die 500ste millimeter hebben. Dus dit is, als je dit hebt, dan heb je hem perfect afgesteld en dan gaat het lagertje ook rustig mee. En het belangrijkste is, hij maakt geen herrie. Ja. Want als je te veel ruimte hebt, dan gaat hij weer herrie maken. En Ja, dat is dat bepaalde hoogzingende... ja, dan gaat dat. En hij slijt natuurlijk harder. Ja. Dus dan, hij krijgt nu zijn olie uit de benzine. Dus daar krijgt hij vandaan. Dus de simmeringen die houden dat tegen. En hij heeft keurig netjes de afstelling nu wat hij nodig heeft. Nou. En zo gaan we eigenlijk de opbouw van het hele blokje doen. Ook de assen. De assen mogen wat meer ruimte hebben. Tussen de 15 en 18 millimeter een beetje. Heb je alles gedaan, dan heb je het blokje al een keer of 3, 4, 5 keer uit elkaar gehaald. Voordat je alles uitgezet hebt. Pak dan deze pakking die we nu iedere keer plat gedrukt hebben. Leg die aan de kant en... Voor de volgende? Pak even een nieuwe. Oké. Want je drukt de pakking ook in elkaar. Dus die afstand die krijg je eigenlijk ook iets anders. Ik snap hem helemaal. Dus het mooiste zou eigenlijk zijn als je een setje pakkingen bestelt, doet 1 pakking extra. Ja, ik snap hem. Er kan natuurlijk ook een scheurtje in komen. Dan heb je heel veel moeite gedaan. Wij hebben nu eigenlijk het blokje in de hand uit elkaar gehaald. Normaal gesproken dan hebben we, omdat ik nu bij jullie op visite ben. Ja, dankjewel. Heb ik niet mijn steun, waar ik normaal gesproken een motorblok in heb zitten. Dus het in elkaar halen, uit elkaar, gaat nu iets lastiger als normaal. Ja. Dus vandaar dat ik ook zeg van jongens, neem het risico niet. Doe 1 pakkingje extra. En neem de volgende keer de steun mee. Ja, dat gaan we zeker doen. En dan gaan we hem namaken. Is dat een idee? Ja, dat kan ook. Oh, dat bedoel ik. Hè? Dan gaan we dat gewoon regelen. Ja. Helemaal super. Ja. Nou ja, Henk. Eigenlijk qua lagers uitshimmen was dit het hele verhaal, denk ik. Hè? Ja. Het is dit is het belangrijkste lager eigenlijk van het motortje. Ja. Dus dan, ik zou het bijna een proces noemen als ik het zo bekijk. Maar het is... Maar het loont zich. Het loont zich, ja. Geen slijtage, je kunt weer... Nee, als je er nu in zit en je zorgt in elk geval dat je een goede smering hebt, dan heb je voorlopig de eerste 10 jaar geen omkijken. Dan kun je jaren weer veel plezier hebben van je poegblokje. Maar daarom zeg ik ook, het belangrijkste is natuurlijk wel je goede smering door je benzine heen. Ja. Of je nu op olie smeert, of je smeert op aspen, of je smeert op triberol. Ja. Zorg dat dat in elk geval goed is. Ja. Dat is sowieso het belangrijkste. Volledig duidelijk. Ja. Nou ja, Henk, hartstikke bedankt voor deze informatieve middag, zou ik bijna zeggen. Of informatieve uitzending. En nou ja, goed. Ik denk dat we hier ook heel goed kunnen afsluiten vandaag. Ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden. En vooral leerzaam natuurlijk. Zijn er vragen?
Schrijf ze in de comments. Stuur een e-mail naar info@poegshop.de. En wij zullen je verder helpen. En komen wij er niet uit? Dan bellen wij gewoon Henk, hè? Makkelijk zat. Oké, tot ziens. Yo.